4 jaar geleden stapte hij met Peter Kramer over van lokaal Pielermaas naar Anders Nu. Reden was ontevredenheid over de verkiesbare plek op de kandidatenlijst van lokaal Pielermaas. Maar nu, 4 jaar later, is hij weer terug bij het Oude Nest en staat hij op plaats 8 van de kieslijst van lokaal Pielermaas. We bezoeken hem, Edward Wezenberg. Edward Wezenberg, 4 jaar geleden op de lijst van Anders Nu. Nu weer terug bij lokaal waar u 4 jaar geleden vertrok. Ja, klopt. Toch wel opvallend. Ja, maar ook weer niet. Ik ben 4 jaar geleden, ruim 4 jaar geleden uit lokaal Pielermaas gestapt. Wat gedoe omtrent het wethouderschap, daar laten we het daar niet meer over hebben, dat is 4 jaar geleden. Maar ik heb wel altijd hele goede ervaringen met lokaal Pielermaas gehad. Gewoon goede mensen die daar werken, goede contacten met elkaar onderhouden. En ja, zoals je weet is Anders Nu gaat stoppen. We hebben de afgelopen 4 jaar in de raad gezeten met 1 persoon. Ja, je merkt toch dat het met 1 zetel in de raad ja, kun je niet echt heel veel. Je wordt niet echt serieus genomen en Peter heeft ook aangegeven van ja, het is lang genoeg geweest, ik stop ermee. En ik had ook niet zo'n zin om als eenmansfractie of in ieder geval een poging te wagen om eenmansfractie te worden. En via wat raadsleden die ik toch af en toe nog wel eens tegenkom, op een gegeven moment eens een keer bij de supermarkt aan de praat geraakt, zoals dat heet. Want u kwam met een raadslid ik kwam met een raadslid in gesprek. Haar zoon heeft bij mij in de gemeente Meersen gewerkt. En ja, dan heb je het erover van ja, hoe is het ermee? En heb je het op een gegeven moment over van ja, hoe gaat het binnen Pielermaas? En ja, ik heb wel weer interesse, toch wel. Want je mist wel wat, moet ik zeggen. De afgelopen 4 jaar waren relatief rustig. Je zit niet in de raad, je zit af en toe eens in de commissies. Want u bent wel actief geweest? Ik ben wel gewoon nog actief geweest als burgerraadslid. Dus je houdt wel de feeling met de politiek. En je zit ook regelmatig in vergaderingen. Maar je hoeft niet elke week 1 of 2 keer of nog meer op te draven voor van alles en nog wat. En dat is ook wel relaxed. Maar ja, je mist, tenminste in mijn geval, je mist ook wel wat ja, reuring. Je komt wat weinig mensen in contact. Je mist gewoon toch een hele hoop informatie. En dat is ook wel weer lekker om daar weer mee aan de slag te gaan. Bent u met open armen ontvangen? Bijna wel, ja. Ja, van 2 kanten. De liefde moet van 2 kanten komen. Hè? Is de liefde ooit weg geweest? Nee, niet. Kijk, voor wat betreft de partij niet. Altijd heb ik nog wel het gevoel, ja, het is toch wel een leuke partij. Ook al ben je bij Anders Nu. En ik heb een hele goede tijd met Anders Nu gehad. Dat was gewoon een hele leuke groep. Is gewoon een hele leuke groep. Dus daar niks dan goeds voor. Alleen ja, nogmaals, met 1 zetel kun je gewoon geen potten breken en word je niet gehoord. Staat u nu wel hoog genoeg op de lijst? Ik vind dat ik hoog genoeg op de lijst sta. Volgens mij is de lijst nog niet bekendgemaakt. Dus, Jawel. U staat 8, toch? Ja, dat bedoel ik. Ja. Dus, nou ja, kijk, nogal wie dus dat de raadsleden die nu zitten en die aan hebben gegeven, ik wil verder, dat die hoger op de lijst staan dan ik. Want ja, ik ben bij een andere partij geweest, dus het is niet voor de hand liggend dat je mij meteen op 4 of zo gaat zetten. Plaats 8 is een verkiesbare plek. En als ik gekozen word, ja, super. En als ik niet gekozen word, ja, jammer. Je moet ook niet heel erg dramatisch over doen. Hè. Het is ook maar een raadslidmaatschap. Ja, maar net vertelde u wel dat u heeft gemist en dat het een geuring geeft, dat u dat leuk vindt. Dus daar gaat u er wel voor. Natuurlijk ga ik ervoor. Maar er zijn ergere dingen op de wereld dan niet gekozen worden in de Raad van Pielermaas. Veel succes. Dank u wel. Alsjeblieft.